We have taken this very important step to gather here today, right in front of Michael Kors. Bij de vakbond kwamen de afgelopen tijd zoveel telefoontjes binnen van mensen die zeiden: we werken hier al zo lang met plezier, maar er moet wel eindelijk eens respect tegenover staan en normaal loon. Dat kan ook. Michael Kors is een steenrijk bedrijf. Dus wij komen vandaag op voor verbeteringen. To fight about more money. Because how long are you working at Michael Kors right now? 7 years. And I have the same salaries like a new starter now. Al werk ik misschien 25 jaar zou ik nog hetzelfde krijgen. Er zit weinig perspectief in dan, wat dat dan gaat. Ja, het is dat ik heel graag werk. Ik vind het op zich, voor mij persoonlijk, een mooi bedrijf. Maar er kan heel veel verbeterd worden. Ja, wij spreken veel mensen die vastzitten in een loonfuik. Dus die minimumloon verdienen of net iets meer. Vele jaren ervaring hebben. Ja, en we vinden het in Nederland toch gewoon normaal dat je op een gegeven moment ook kunt doorgroeien. En dat is hier totaal niet aan de hand. Behalve over meer loon gaat het ook over communicatie. Bijvoorbeeld over overuren. Nu kunnen werknemers nog kiezen of ze dat omzetten in tijd voor tijd. Dus extra vrije dagen of dat ze die betaald willen krijgen. Die keuze krijgen werknemers straks niet meer. En zo'n keuze die wordt eenzijdig genomen. Werknemers hebben geen invloed, geen inspraak en er is ook geen ondernemingsraad of medezeggenschapsraad om grieven kenbaar te maken binnen het bedrijf. Ja, zelf bepalen. Ik vind, waar ik zelf problemen mee heb, is slechte communicatie op het bedrijf. Ze zeggen wel, in het begin hebben ze gezegd, goede communicatie moet er zijn, is het allerbelangrijkste. Maar ik heb zo'n gevoel of het alleen maar slechter wordt met de communicatie. En het is goed dat ook de mensen van de andere merken hier in de buurt naar buiten kijken en zien dat het kan. We hebben een half jaar geleden of net iets langer ook gestaakt bij de distributiecentra van Albert Heijn en gewonnen. Dus het kan en het is ook nodig. We want change now! We want change now!